Nou, ga maar van die bar weg, hoor. Kom maar binnen. We gaan zo beginnen. Steek maar van wal. Nou, en wij zijn dan maquiladoras. En als jullie nu niet snel komen, dan zijn we ook zo weer thuis. Nou, dat wordt een pittig gesprek achteraf. Dat kan ik nou wel vertellen. Het nummer wat we net speelden, dat heette Opgestookt. En toen wij hier naartoe reden, toen zagen wij die prachtige krantenkop in de Telegraaf. Jihad, olievlek. En ik vraag mij altijd af, wat wil een krant daarmee bereiken? Want die moslim-extremisten zijn ook mijn vijand. Maar waarom zou je je vijand laten merken dat je bang voor ze bent? Bang bent voor 8 lui met een zak met gasmaskers in bivak met ze. Nou, ze moesten eens bij mij op zolder komen kijken, joh. En, ja, wat moeten ze dan voor punk olievlek? Wat moeten ze dan in de krant zetten? Krakers, extremisten. Nou ja, het volgende nummer gaat hoop ik niet over jullie. Maar kom vooral toch wel dichterbij alvast. Dat heet Het bloed kruipt. En dat gaat over ongewenste, ongeplande mensen. En ja, ja, we krijgen tegenwoordig een trap. Na van de regering. Want eerst word je ziek en zadelt de lieve Heer jou op met een ziekte. En dan komt Hogevorst en die zegt: en u krijgt geen 255 euro. Ja, tot jij naar de dokter gaat met die ziekte waarmee je al zo lang rondloopt en dan niet. Dan krijg je geen 255 euro. U
niet langs af en u kan meteen naar de gevangenis. En er zijn... anders wordt het weer een pittig gesprek achteraf. Laat daar maar niet over praten. Er zijn nou al 4 keer zoveel mensen als vorige keer. Wij zijn hier 3,5 jaar geleden ook geweest. Ja. Stemmen, want zelf denken doen we niet. En je ziet het, een denkende punker drinkt niet en een drinkende punker denkt niet. Dus lekker water, gezond. Jammer, jam. Dan neem ik nog een slokje van, want je moet je eigen verantwoordelijkheid nemen en gezond blijven. Anders krijg ik geen €255. De wacht aan het houden in het pand voor allerlei woedende burgers die de moord op Pim Fortuyn op de lieve mensen hier uit wilden leven. Ja, een donkere tijd die we ook maar wel doorgekomen zijn, dus gewoon vol blijven houden.
De drummer vraagt nog steeds om veel, maar dan ook veel minder zang in de zijn monitor. Ja, er is iemand. En het volgende nummer reed als een dier. En het gaat over ons mensen die steeds meer worden gemaakt als de dieren in de bio-industrie. Kopen, kopen, niet kijken. Uit je kooitje. Oh, de drummer wil geen zang in de monitor. Hele hole, hele hele. Als een dier. Dat jullie willen ons zien wat wij in onze vrije tijd doen, hè? Ik zie jullie wel. En iedereen en de mobiele telefoon zie ik overal. En ze houden ons in de gaten. Want vroeger krijg je als crimineel, dan doen ze zo'n dingetje onder je auto. Dan konden ze je volgen. Tegenwoordig heeft iedere crimineel zijn eigen bewegingsmelder en misschien wel twee. Ze houden ons in de gaten. We zijn niet veilig voor de staat. Vrees niet. Oh, oh, nou, oh, oh. Is punk, is de boodschap dan helemaal niet meer belangrijk? Yeah, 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 y
Ja, en we hebben nog wel zo'n blijde boodschap. Het is toch zo teleurstellend iedere keer weer dat spelen. Ons volgende nummer reed: werk is religie. Maar dat menen wij helemaal niet, want werken liever niet te vaak, niet te veel, niet te regelmatig. Rustig aan, lekker in een bandje spelen. Werk is niet onze religie. Daar ben je toch even stil van, hè? Zo maken we ze tegenwoordig niet meer, hoor. Rustig aan, zeg. Godverdomme. Wat? Die gaan we niet doen. Dan krijgen we nou kuddevee over de wetenschappers die voor ons denken en zulke knappe uitvindingen doen. Zo creatief zijn, zo creatief. Dat wij het niet meer hoeven te zijn. Dan kunnen wij alleen maar bier drinken en naar de winkel toe. Leuk, naar de winkel. Morgen koopzondag misschien. Yeah!
Dank jullie wel. Ja, nog zo'n snel nummer. Deze is voor de mensen van Rolling the Dice en Low Life. Bedankt voor de spullen te lenen. Thank you for borrowing us your stuff. Hij dagelijks brood over honger in de wereld en dan vooral hier. Als er geen vrachtwagens meer zouden zijn, want dan zijn de winkels leeg, leeg, leeg. Woe! Wat zei je? Ja, weet je wat er met busjes gebeurt, hè? Waarom wij hier nu met de auto's zijn? Die worden gewoon plat gereden. Speel maar nog twee nummers. Dit is een gouden ouwe en die heet Buitenschot. Over de toplaag van onze maatschappij die vaak asocialer is als de onderlaag. Want zij staan er helemaal buiten, niks raakt hun. Ze kunnen overal hun weg uitkopen. Altijd Buitenschot. We'll be right back.
gaaf. Wat atletisch, geweldig. Laatste nummer, in eigen hand. Vertrouw op eigen kracht. Voor de mensen van de grote wijven die al zo lang doorgaan. Al 20 jaar. Pans 21, pans ouder als menig aanwezigen. Wat goed.